huisjes. Maar ik heb een staart. Ja. Nou, wat gaan we doen? We gaan naar Remy en Tina. Ik vind jullie niet heel enthousiast. Vinden jullie het wel leuk? Ja! Of vinden jullie het gewoon spannend? Nee, natuurlijk niet. Nee. Kijk, Vera heeft een cowboyhoed op. En laarsjes. Die heeft helemaal stukken getrokken. Tessa, die heeft de haar helemaal goed en sproeten. Is Bibi, hè? Die is Bibi. Ja, daarom. Dus hebben Bibi en Tina al naast elkaar nu? Ja. Wist je dat? Jij bent Bimi en zij is Tina. Ik ben Tina. Oh ja, met een cowboyhoed. Ik ben Tina, ja, ik ben Tina. Exact. Stiekem zijn ze toch gewoon zenuwachtig. Nee, helemaal niet. Goed, het hele Bimi en Tina team is aanwezig bij Ankie. Ankie op staan. Ik moet zeggen dat het er heel bijzonder uitziet en ook wel een soort spannend, want kijk. We hebben hier allemaal knappe paarden tussen. Ja, die is ook wel leuk hoor, maar dan komt en er een heel een klein soort parabelletje. En hier hebben we dan allemaal weilandjes. De kleine witte pudding, daar past Vera nog op. Ja, Hebben jullie al wat uitgezocht? Ah, dat is de pudding. Die ken ik nog wel, daarmee uit de western. Is dat met die? Ja. Ja, ik heb geen idee. Ik zie alleen maar wolken. Ja, maar die ken ik allemaal. Nou goed, Veer die heeft roze cowboylaarzen aan. En Tess die heeft ook roze schoenen aan. Ja, ze zijn veel te klein. En ze zijn te klein, maar we hebben dus hier... De ponyclub. Bibi en Tina. Bibi en Tina. Tina. En dan hebben we hier Fa en Kim. En die zijn gewoon zichzelf. Nee, dit is Alexander. Ik wil alleen... Ja, en dan is zij, hoe heet die jongen? T-Rex ben jij. T-Rex? Nee, hoe heet die nou? Ik ben wel een paard, ja. Hier hebben we Sabrina en daar hebben we Amadeus. Nou, ga achterop. Kom maar. 1, 2. Bibi en Tina op Amadeus en Sabrina. Nou, rennen maar. Hoppa! Kijk, we zijn bij Ankie. Dat is toch wel een soort gek. En daar is Bibi en Tina, dus daar gaan we dan maar gewoon heen. Ik heb wel niet uitgeslapen, dus daar ligt het niet aan. Just Film Distribution and Just for Kids. Anna, namens mij natuurlijk van harte welkom op het Educatiecentrum. Jullie gaan een hele leuke film kijken. Weet ik zeker. Maar jullie mogen niet alleen film kijken, jullie zijn de allereerste die de film mogen kijken. Dus heeft er nog niemand gezien. Volgens mij komt die 13 april. Is dat 12 april? Ik ga het nu niet helemaal vlekken hoe het gaat. 12 april in de bioscoop. Dus als je nog een keer wil zien, dan kan het vanaf 12 april. Oh shit. We gaan dadelijk kijken naar de film. Eerst, na de film, gaan we een rondleiding doen. Tijdens de film, volgens mij hebben jullie allemaal al popcorn? Ja. Geen popcorn. Wil je popcorn? Ja. Oh, nou dan is het niet. Ja, zo veel zijn als je wel wil. Nou, als je wel wil, dan staat hier. Drinken, hebben jullie gehad als het goed is? Ja. Ja? Niet veel drinken als we daar tijdens het filmen hebben. Dat is ook niet handig. Na afloop van de film gaan jullie je opdelen in drie groepen. En dan krijgen jullie een rondleiding over het bedrijf. Daarna komen we allemaal hier terug en kunnen jullie dan maar een foto en vragen stellen, mocht je dat nog willen. Zo, die willen het ook goed. En dan is het rond 2 uur is het afgelopen. Dan krijgen jullie nog een leuke goodiebag mee naar huis. Als je dat zo dan zou ik buiten iets leuks gaan doen voor jullie. Maar nou is het nog een beetje frisjes buiten, dus we gaan in ieder geval beginnen met kijken naar de film. Nou, vonden jullie het iets? Ja! Yeah. Ik heb er wel een beetje warm van. Ja, dit is de achterkant van Romy. Ja. Oh, en dit is de voorkant. En de mama van Romy natuurlijk. Hallo. En Lianne. En Lianne heeft meegenomen, of niet? Ja, Isis. En Feline. Oh, dit, wij zijn allemaal voor Ankie. Dit hier. We zijn er 10 en hier 60 of zo. Ja, kom maar. Dus de
Dus nou. Ik kan daar nog even aansluiten. Oké. En wij mogen nu op rondleiding. Waar is Tess? Met Tess. Ankie. Met wie? Ankie. Oh, met Ankie. De enige. Wie? Ja? Ben je klaar voor, Tessa? Ga je binnen? Ben je er klaar voor? Ja, ze is net van die hond afgevallen. Oh. Oké, we hebben nog wel een... Komt goed. We gaan op rondleiding. Ja, precies. Het wordt een soort van echt een lopend veld. Ja, we hebben minder paarden dan... De mama van Romy die heeft echt helemaal de spullen te pakken. Die blijft gaan. Hier, Bibi en Tina. Ik dacht, ik begin hier, want dan kan ik een beetje verhaal bij vertellen. Goed, weet jij dat al? Wat kom je nou nog doen als je alles al weet? Nee, ik dacht, ik begin hier, want hier is... Toen ik heel klein was, toen heeft mijn vader het boerderij gekocht. Omdat wij de ponies bij het huis wilden hebben. En dat is, hebben we deze stal. Dat was eigenlijk het eerste van alles wat klaar was. Dus daar stonden eerst mijn ponietjes in en daarna de paarden. En nu intussen staan de ponies van de kinderen hierin. Dus dit was er eigenlijk gewoon het allereerste voordat überhaupt dat gebouw was verbouwd. Willen jullie de ponies zien? Ja. Ze staan in de wei. Ze staan allemaal buiten. Maar goed, komen we in de wei langs. Maar in ieder geval hier stond de eerste bonfire en Salinero. Eentje links en eentje rechts. Totdat we daar de stal verbouwd hebben. Was dit mijn stal. Toen dacht ik nog, wil ik mijn paarden al in een nieuwe stal hebben. Want... maar dat heb ik toch maar gedaan. Ja, ik dacht, laat het toch even zien, hè, want je moet de vieze kant van de zaak nog zien. We hebben hier een spa staan voor de paarden. Oh. En daarom dacht ik, laat ik even zien. Maar al die meubels die er staan, die staan normaal in de kantine. Want er staat dat hooi staat er normaal niet op de een of andere manier. Dus hier staat een spa waar de paarden in kunnen. En de tractor en dat soort dingen allemaal. Dat ze normaal zitten wij gewoon op de stoel, hoor, niet op die hooibalen. Toen ik even oud was als Tess, toen was ik lid van de Ankie Fanclub. En toen mochten we hier ook heen, dat was de Ankie Fanclub dag. En dan werd je met bussen werd je hier uitgeladen. Allemaal meisjes, toen mocht je met Ankie op de foto. Toen stond ik echt zo, zo'n bevend rietje, stond ik als Ankie. En nu nog, of niet? Nu nog wel. En nu nog steeds. Een beetje. Ja, weet je ook hoe ze heet? Jolly Jumper en Minnie Mouse. En die witte is Jolly Jumper, want Lucky Luke, ja, die kennen jullie misschien ook niet, maar dat was zo'n cowboy vroeger in zijn boek. Ja. Die had zo'n wit paard. En daar is die kleine witte naar genoemd, Jolly Jumper. En die andere is Minnie Mouse. Nou, dan weet je bij wie ze in de wei staan. Nou, dat is, als je even omdraait, dan kun je hem in het echt zien. De Salinero die met pensioen is. Ze hebben ook wel last van de jetlag. Is het die pony waar Zwester mee rijdt? Ja, die ponytjes hebben altijd een klein stukje, omdat ze anders zoveel eten dat ze buikpijn krijgen de hele tijd. Dus ze hebben een iets kleiner afgezet weidje. En dat is je western paard? Ja, wit. Kom maar, Tess. Je hebt gelijk, uiteraard. Tess, wie is dit? Volgens mij een Wish. Ja, en wat is Wish? Dat is de vader. Dat is de westerpony van Ankie. Dit is Wish, mijn quarter horse pony. Waar ik, even kijken, Nielsen. Ik ben de tijd kwijt. Niet vorig jaar, maar het jaar daarvoor heb ik met het EK meegereden in Aken. Hadden we een bronzen team rijden. En nu doe je nog clinics en een beetje wat lol. En de kinderen rijden erop. En zelf af en toe. En die linkse paard is Nelson. En die deed ik vroeger alle prijsuitreikingen en demonstraties mee. Maar die is intussen ook 22. En die heeft een half jaar geleden een hele erge allergische reactie gekregen in de wei. En dat had hij al een keer eerder, maar dat is heel erg op zijn luchtwegen geslagen. En toen dacht ik, ja weet je, 22 is ook best oud, wachten dan op pensioen. Ik weet niet of jullie Jesse en Ramuni, of je daar ooit van gehoord hebt. Dat is een Marokkaanse jongen die zingt bij mij. En, ja, die zei altijd tegen mij, ja, ik lachte er altijd om, zei hij, ja, maar jij hebt het makkelijk, zeg je. Ik heb het makkelijk, want natuurlijk heb ik het nu makkelijk. Alleen, voordat het makkelijk zover, ja. Is, heb je ook, ik ben ook gewoon begonnen met, werken, ja, met niks en slecht en weet ik wat allemaal. En toen kreeg Jesse, die kreeg een Grand Prix paard van de prins van Marokko. Oh. Zo'n sprookjesverhaal om mee naar Londen te gaan.
En toen zei ik tegen hem, nou dat is makkelijk, ja. Hè? Jij krijgt gewoon een kant-en-klaar paard en dan mag jij gewoon... Dat wordt goud. Maar wat hij zich niet realiseerde, kijk, ik heb altijd jonge paarden zelf opgeleid, die dan of van mezelf waren of van eigenaren. Maar ik reed het liefst mijn eigen paarden, omdat ik die druk, dan vond ik niet spannend. Nee. Maar voor iemand anders rijden, dan wilde ik het toch altijd nog beter doen, omdat ik, ja. En Jesse ook met zijn paard voor die prins, weet je wel, er kwam zoveel druk op dat hij het gevoel had dat hij dat zo goed moest doen. Dat is helemaal niet per se makkelijk, nee, hoor. Nee, het kan moeilijker zijn. Ja, wat is nou, er is geen makkelijke weg. Nee. Voor niemand niet. Voor niemand, nee. Nee. Welke weg je ook kiest, moet altijd werken. Ja. Ja, wel paard genetisch. Zeg het dan een keer? Sabrina of Amadeus? Sabrina. Ik vind Sabrina het leukst. Ja, sorry. Maar daar werk ik altijd mee. En die andere paarden, ik weet natuurlijk niet hoe hun karakter is. En van mijn eigen paarden weet ik het wel. Dus ik zou echt altijd voor mijn eigen paard kiezen. Ja. Als je bij het publiek rijdt, kun je op jezelf en op je paard concentreren? Nou, ik snap al van andere mensen niet hoe ze tijd hebben om op het publiek te concentreren. Want ik denk altijd, ik moet opletten wat mijn paard doet en hoe die zich voelt en of die bang wordt en de hulpen doorgeven. Ik heb helemaal geen tijd om op het publiek te letten. Dus ik verbaas mij altijd dat andere mensen naar het publiek kijken. Ik denk, hoe red je dat allemaal? Daar heb je helemaal geen tijd voor. Hoe ben je eigenlijk? Omdat een hele goede vriendin van mij, Rikki Jan, die woont hier 10 minuten vandaan. En die doet dat. En dan ging ik soms voor de lol gingen we dat samen doen en dan gaven we wel eens een demonstratie. En dan zeiden we halverwege de demonstratie, zullen we ruilen? En dan ging zij op mijn dressuurpaard en ik op haar quarter horse. En toen vond ik het eigenlijk heel erg leuk. En toen ik de Olympische Spelen in 2008 won, toen kreeg ik van, als cadeau van mijn familie en vrienden kreeg ik een bestomzadel. En die zei, nou praat je er al zo lang over dat je dat zo leuk vindt, misschien moet je nou eens echt iets mee gaan doen. Dus toen ben ik een paard gaan zoeken en dat was Wis. En toen ben ik echt een beetje ijverig geworden daarmee. Wat is je grootste blunder ooit? Mijn grootste blunder ooit? Ik heb er wel een paar, maar ik denk één grootste blunder echt voor, dat ik dacht dat ik echt even paniek had, was toen had ik een wedstrijd in België, in Mechelen. En ik had, het was een heel druk jaar, volgens mij een Olympisch jaar, dus het is heel hectisch geweest en ik wilde eigenlijk niet meer naar die wedstrijd, want het was kerstmis geweest en ik had helemaal geen zin meer. Maar goed, ik had opgegeven en dan ga je rijden. En ik was aan mijn painted black. En ik had echt in de haast een paar cd's hier van de plank gepakt voor mijn kuur op muziek. Maar ik had geen zin in de soundcheck, want pff, ik kon mijn groen wel even doen. En ik had ook niet zelf mijn cd's ingeleverd, had ik ook. Meisje wat bij mijn werk laten doen, omdat ik gewoon niet meer ijverig genoeg was op dat moment. Heel stom achteraf. En toen reed ik die kuur binnen en toen begon de muziek. En toen dacht ik, dat is helemaal mijn kuur niet. En toen dacht ik, wat moet ik doen, hè? Dat was dus wel dezelfde muziek, maar die had ik ooit voor een demonstratie gebruikt. Dus het zat allemaal op een hele andere volgorde. En ik wist echt niet wat er ging komen. En ik begon zo heel verschrikt om me heen te kijken. En Hans-Peter Minderhout, die stond langs de kant, die zei gewoon rijden. Dus toen begon ik te rijden. Maar ik heb de hele proef gedacht, oh, wat zou er nu komen? Maar ik herkende dus wel de muziekjes van, oh, dit is Passage en dit is... Maar ik wist niet wat het volgende onderdeel ging worden. Dat was echt heel eng. En toen zat ik, toen alles gelukt. En toen afgedroeid, klaar. Oh, ik helemaal opgelucht. En toen werd ik tweede. En toen zeiden ze... In de persconferentie zei de jury, nou zo creatieve kuur en allemaal verrassende lijnen. Toen dacht ik, nou dat vond ik zelf ook, want ik wist echt niet. Dat was echt, vond ik echt heel stom van mezelf om zo op wedstrijd te gaan. En dan zo slecht voor te bereiden, dat vond ik echt wel een hele grote blunder. Oh, tijdens het bereiden of zouden mak maken of kunstjes oefenen, gebruik je het niet naar snoepjes gebruiken? De zweep kan je wel een keer gebruiken. Snoepjes. Snoepjes. Ja, dat doe ik eigenlijk nooit. Ik doe wel over stal of voor het rijden, na het rijden. Staat daar een bakje met suiker. Dus ik krijg altijd voor en na de training heb ik altijd een leuk suikerklontje. Maar tijdens de training doe ik dat niet. Nee, dan doe ik met mijn stem belonen of klopje geven. Maar niet met snoepjes. Als je voor 1 minuut met je paard zou kunnen praten, wat zou je dan tegen hem zeggen? Ik
praat al de hele tijd tegen mijn paard, dus daar heb ik helemaal niet... Als hij terug kon praten. Ja. Dat vind ik wel fijn dat hij niet terug praat, joh. Is lekker rustig. Ik vind het, ik denk juist dat ik, omdat hij niet terug praat, dat ik heel goed moet communiceren. Want als je met mensen praat, soms zeggen mensen iets wat helemaal niet waar is tegen jou, hè. Nou, dat is bij een paard nooit. Snap je wat ik bedoel? Hij doet altijd eerlijk hoe hij zich voelt of hoe hij denkt. Er zit geen taal achter. Ik vind het eigenlijk wel directer communiceren. Soms zegt iemand iets tegen mij en dan denk ik, dat vind jij helemaal niet. Dat heb je bij een paard nooit, hè? Nee. Nee. Dus daar heb je helemaal geen taal voor nodig. Gewoon goed kijken wat jouw paard, of die happy is, of chagrijnig, of iets wel of niet wil en hoe het komt. Dan ga je beter nadenken over of je goed communiceert. Als je een slechte dag hebt en je gaat op paard rijden, motiveert je dat dan? Wat dan? Motiveert. Oh, wel dagen dat ik heel slecht rijd natuurlijk. Maar ik heb nooit dagen dat ik geen zin heb. Heb ik nog nooit gehad. Jij ook niet? Nee. Nee, ja, ik snap het dus. Nee. Zeg maar het dankjewel. Is natuurlijk wel eens een dag dat alles niet lekker loopt, dat heb ik ook. Ja. Maar ja, daar hoort er gewoon bij. Dan leer je dan maar weer wat van. Dat is wel een vraag. Nou, bedankt. Graag gedaan. Nou, je had een leuke vraag. Ja, originele vragen, heel goed. Goed over nagedacht. Zo dames, wat vonden jullie ervan? Ik vond het leuk. Heel leuk. Ja? En wat was het leukste? De opleiding. Ja? Maar Bibi en Tina, vonden jullie het ook leuk? Ja. En gelukkig maar. Je had het leukste paardje wit. Nou? Kleden wit Shetlandje. Nee, deze. Die staan daar. Deze is veel leuker. En voor wie staan jullie nu? Salinero. En die is met pensioen, hè? Ja. Helemaal leuk. Ja. Nou, bedankt voor het kijken. Geef vooral een duimpje omhoog. En abonneer ons kanaal. Zal ik zeer vergeten. Doei. Doei.